Het is echt een eerbetoon aan hem. Ja, het nummer is voor hem en het is echt een eerbetoon aan hem. Het weer het laatste wat ik nog van de bank hoor. Ja, de kei die waait je duidelijk door het land. Sjoerd wie Simma Eerdeman van de keet wat en de keet zit ik bij hem op de hiem. En die vier gewoon een gezellige jongen, grote groepen echt bij elkaar, had er wat wie en dan zware hij dat het oplost waard. Het is net te beschreeuwen, wat is zomaar wat mooi day. Een groot van Elsen hier en ik van mij. Hij wie er altijd, hij regelt alles, hij wie zijn al belutsen bij de keet, woer niks missen. Nee, dat wie echt. Dat juist dat daar samen persoonlijk fut valt, dan heeft het meestal alleen maar grutter. In de keet van Hartwerd komt de hechte vreunengroep een paar keer in de week bij elkaar. Ek na het versterren van Sjoerd sjust hem nog overal in de keet. Dat is exa in het veske van Johannes. In een groot dat alles stinken aan Sjoerd. Mooi vinden de vreunen. Oh, een groot van Els niet en ik voor mij. Dat is dan even voor mezelf. Maar voor de rest, het klopt gewoon en het gaat gewoon bij hem. En ik heb er gewoon alles in verwerken wat bij hem past, om het zo te zeggen. Dus ja, wat is nou echt van hem? Ja, alles gewoon. Ik zie het echt een soort eerbetoon aan Sjoerd. En dat maakt het alleen maar mooi dat mensen dat ik waardeer. En ik mensen die net in het witte werd om eigenlijk. Dat is een illusie, dat is toch wel, nog wel mooi om te jaren en dat is ik goede wies, zeg maar. Dus dat beschreeuwt het al wel wat mooi. Ik had laatst niks van mijn pa gedaan. Die woord graag dat ik dat nummer op ik op zijn begrafenis zong. En ja, dan nog, ik als jongen van mijn pa gedaan, nog weer dat beeld van Sjoerd van hem. Dat bloot echt hingen. Nou, je hebt nummer voor hem schreeuwen en bij wie het ik op begrafenis doe, je bloot daar altijd een ene persoon wij het verdienen hebben. Dat bloot je ontdekken. Te beschreeuwen, wat is zomaar wat mooi day. Een groot van Elsen hier en ik van mij.